Ja, Ole Tobias, de eerste uitoverwinning en ook een historische. Hoe lekker is dat? Ja, heerlijk. Voelt vandaag fantastisch. Ook gezien de laatste periode. En ook onze uitstatistieken van dit seizoen. Dan was het meer dan welkom vandaag. Ja, want jullie ploeg begon moeizaam aan de wedstrijd. En kreeg twee kansen en die zaten waren ook meteen goals. Ja, we wisten dat we zwaar onder druk zouden komen te staan in de eerste helft. En dat bleek ook. En daardoor werden we zelf gevaarlijk in de omschakeling. En dat was ook besproken eigenlijk. En inderdaad, we werden gevaarlijk in twee, drie fases. En dat was twee doelpunten. En dat is wel kwaliteit. Maar ik vond ons wel ook aan de bal in de eerste helft veel rustiger dan in de tweede helft. Ja, want wat was eigenlijk het grootste gevaar vandaag van jouw ploeg? Ja, met name de angst wat er weer insleept in de tweede helft. Dan zie je 2-0 voorkomen, dan zet je wat dingen weg in de rust. En dat zie je toch dat veel jongens achteruit gaat lopen en niet meer echt vooruit durft te lopen. Ja, en dat ook om je zwaar onder druk te staan. En dan komen er heel veel voorzetten, 1-2'tjes enzovoort. Dan kom je niet meer in duel. En dat is wel ook een gebrek aan vertrouwen op dat moment. Maar toch, 2-2 en dan wordt het 3-2 door Verheid. Mooi goal. Met name in de fase waar we in zaten op dat moment. Dan was het heerlijk dat hij precies 5 minuten later valt dan de 2-2. En ja, fantastisch kopgoal door Verheid. Ik denk niet dat hij veel ballen goed heeft geraakt vandaag. Maar gelukkig maakte hij dat ene doelpunt en de winnende. En heerlijk. Ja, want nu winnen jullie voor de tweede keer op rij. Wat zegt dat over hoe dit team nu bezig is? Nou, maar ze zijn continu goed bezig geweest. En nogmaals, je ziet aan het zelfvertrouwen, dat moet weer langzaam opgebouwd worden. En dat begint met hard werken. En dat hebben we vandaag gedaan als team. En dat hebben we ook gezegd, dit moet een teamprestatie worden met z'n allen. En die jongens die hebben keihard voor geknokt. En winnen uit bij NEC, ja, dat doen niet veel tegenstanders. En dat hebben wij vandaag gedaan. En ja, met een beetje geluk op het eind. Met een paar fantastische reddingen door Joshua. En dat moet je ook hebben, dat geluk in de eindfase. En dat hadden we vandaag, ja. Ja, jullie stijgen nu op de ranglijst. Wat is nog mogelijk met het team? Nou, iedereen kent onze ambities en daar streven we naar. Maar eerst gaat het om sowieso terugkomen op die posities die überhaupt play-offs geven. En dan gaan we verder kijken, wedstrijd na wedstrijd. Volgende week begint de derde periode en dan moeten we weer klaarstaan. Ja, volgende week laatste wedstrijd voor de kerstvakantie. Ik denk, mooi afsluiten dan maar. Hè? Dat is wel waar we vol voor gaan. Nogmaals, ook een lastige wedstrijd. Spelen thuis. En dat zou wel een mooie afsluiter zijn van het jaar. Als we daar ook 3 punten kunnen pakken. En de derde periode goed beginnen.